Alles in het midden. Zeker weten. Geen zoet, geen zo lekker. Op het terras. Net had ik nog gemist. Had je ons gemist? Ja. Wieso? Ja, ik dacht jullie reed wat der. Had je dat leveren gehad? Ja. Serieus? Hè? Kent je het programma? Ja, goed. Ja? Is dit al Venrooy of is dit Ostrom? Dit is Oostrom. Oké. Halverwege net. Ja, ja. Maar het huurt bij Ostrom. Ja, Want jij woont heen. ik woon hier. Ja, dan neem ik aan dat je weet of het Ostrom of Venrooy is. Of niet? Ja, maar het is hier in de weg van Venrooy tot Oostrom. Die Dalmar stationsweg. Is dat een kooi, hè? Maar volgens mij al een oudje, of niet? En wat ziet je van elkaar? Ik ben de dochter. En dit is mijn man. Hallo man. Hallo. Hey, en maar de dochter spreekt Nederlands? Ja. Altijd gedaan? Ja, altijd gedaan. Oké. Ja, ik versta het wel allemaal, maar er komt geen plat uit. Nee, uit pap wel. Ja. Hoe zit dat dan? Ja, geen idee. Vroeger altijd... Ja, altijd gewoon ABN en... Ja, Allee. Nou. Ja, deze dat ding. Ik denk dat dat concurrentie is. Hey, en waar wonen jullie? Ook in de buurt? Een Venrooy. Oh. Ja. Dus dat is... Of is dit fiets van O? Nee, die is van mij. Ah. Die heb ik net nieuw opgehaald bij Dekkers. Nou, ja, Ja, hij ziet er ook wel goeiedag zeg. splinternieuw. Hè? Maar hoe ben jij hier dan? ik ben met de auto. Oh, dus jullie hadden onafhankelijk van elkaar... Ja, ik moest mijn fiets wegbrengen voor onderhoud naar Dekkers ook. Dus ik denk daar kom ik niet meer op fietsen. Dus ik denk dan ga ik lekker met de auto. Daar word je ook niet moe van, hè? En wat brengt jullie hier? Ja, nou wij hadden vandaag het idee om eens een keertje weer de regio Venrooy te tackelen. En dan komen we bij elkaar en dan stappen we in dat bestikkerde autootje van ons. En dan gaan we Venrooy en de omgeving onveilig maken. Ja, want jullie namen het binnendoorweggetje hier, hè? Sst. Wat? Doen er meerdere, hè? Ja, maar wij kennen de weg hier niet zo goed en dan rij je over dat industrieterreintje. En dan denk je bij jezelf van, we willen even doorsteken, maar dat kan daarvoor niet. Moet je helemaal om gaan rijden volgens mij. Dus er zijn meerdere mensen die gedacht hebben van... We nemen het binnenpad. Ja. Maar jij bent hier dus opgegroeid. Ja. Hallo! Toen zag het er volgens mij nog heel anders uit hier, of niet? Ja, toen zat hier achter een fabriek en toen was het hier altijd file om 3:45. File? File, je mocht er toen nog auto's rijden. Was de fabriek uit, ja. Oh, een sluipweggetje. Dus er was wel al activiteit. Ja, Er was al een industrieterreintje of ja, zo. ja. Hier het einde van de straat was echt een grote fabriek. Oké. Ja. Ja, dat stond vroeger maar hier in Ustor in de hand. Hier een boerderij. Oké. En dit was ook nog helemaal plat. Ja, er stond een schuur, hè? Een oude schuur. En voor de rest waren er bomen, of niet? Ja, appelboom. Ja. Vakantie? Nog net. Nog Half net? weekje nog. Ja. Oké. Maar geen fietsvakantie dus? Ik heb wel gefietst, maar gewoon lekker op de wiel rennen. Stukje, in mijn uppie. Lekker even het hoofdje leegmaken. Jij komt volgens mij hier niet uit de Nee. buurt. Nee. Waar stond jouw wiegje? In Rotterdam. Kijk. Ja. Ja, ik dacht al zoiets te horen. Uit die contraien. We zijn in 1994 zijn we in Venrooy komen wonen. Oh, dat is al, Dat is al even geleden. dat is al even geleden. Ja. En dat met deze mevrouw. Nou, die heb ik later leren kennen. Ja. Dus, maar kwam je met je ouders mee? Ja. En had dat bijvoorbeeld met het werk van je vader te maken Ja, of zo? ja, die kon directeur worden in Venlo, maar daar wilden we niet wonen.
Even zonder bedrijfsnamen te noemen. Hij kon directeur worden. Ja, hij is directeur Oh, dat geworden. is Ja, hij? ja, hij Oké. kon promotie maken en hij kon directeur worden bij een transportbedrijf in Venlo. Oké. En dus jij hebt hier ook op school gezeten? Ja, Rijland, later naar Stevensbeek, Nijmegen, ROC en toen ben ik lekker gaan werken. Wat zat er in Stevensbeek dan? Dat is toch maar een dorpje van niks? Ja, scholengemeenschap, Stevensbeek. Oh, dat klopt. Ja, Ja, daar aan de zijkant, ja, volgens mij is dat net Stevensbeek uit weer, richting Boxmeer is dat dan weer, ja. Boxmeer of Overloon? Nee, het is net Stevensbeek voorbij en dan aan de Klopt, rechterkant. ja. Ja, ik kom er niet zo vaak. Ja. En hoe zijn jullie elkaar tegengekomen? Op de fiets of Terrasje, hè? Via, ja, terrasje, via Terrasje? een vriendin van mij. En ja, zo ging dat. Ben je gekoppeld door die vriendin van jou? Een beetje, ja. Oké. Wat Die zei zei, ik ken nog wel een leuke jongen van jou. En toen zijn we gaan terrassen en toen nog een keer terrassen. Dus eigenlijk was het gewoon één groot complot waar hij in getuind is. Ja, ja, zoiets. Ja, nu Wel een zijn we goed 14 complot jaar dan. verder. Een goed complot, ja. Ja. Want hoe lang is dat geleden? Wat zei je nou, 14 jaar hè? Ja, 2019. Ja, 2009. Of 2009, sorry, ja, 2009. Ja. Oké. Ja. En dan komt natuurlijk het spannende moment dat je hem voor het eerst mee naar huis neemt. Mhm. Wie ging dat? Veli dreigende smaak. Ja, ja. Ja? Oké. Ik heb moeite met gehad, hoor. Geen moeite mee gaan. Nee, nee. Nee, maar ja goed, dat is voor vaders en dochters is dat natuurlijk altijd zo van... Ja, dat klopt. wat komt er in hoes? Als het maar geen buitenlander is. En als het nou een Engelsman geweest wordt? Hè? Als het nou een Engelsman geweest Daar heb ik toch problemen met. Ik denk dat hij mij langer kent. Ik kom niet met een Engelsman thuis. Nee. Nee? Mijn Engels is zo zwak dat nee, daar ga ik niet aan beginnen. Nee. Maar ja, als het nou echt de liefde is. Nee, dat kan niet. Nee? Nee, dan mis je al een stuk klik. Oké. Als iemand alleen maar Engels tegen mij kan praten, dan... Ja. Nee. Maar ja, dan spreekt hij Rotterdams. Ja, daar moest ik ook wel even aan wennen. Ja, en schoonmoeders moest ik ook even aan wennen. Oh ja? Die sprak ook Rotterdams. Oké. Ja, dat is toch een andere, ja, andere mentaliteit. Dus, Maar uiteindelijk is het allemaal anders goed gekomen. Uiteindelijk allemaal goed. Oké. Getrouwd, 2 kinderen. Dus, Die alles goed zitten gekomen. weer op school nu? Nee, die zitten thuis. Beginnen ze Nu. volgende week weer? Ja. Hoe oud zijn ze? 8 en 10. En die blijven alleen thuis? Ja, die hebben de PlayStation zo gemist. Ik kreeg ze niet mee. Ja, 2 weken zijn we op vakantie geweest. En, dus die wilden thuis blijven. Dus Wel net leuk. even contact gehad. En, Ja? Even appje? Ja. Ja? even belletje. Gaat allemaal goed. Oké. Ja. Goh. Maar, als je ze al heel vroeg verantwoordelijkheid geeft, dat betaalt zich later terug. Ik hoop het. Ja, af en toe is de kast helemaal leeg gegeten. Maar goed, ja. Hè? Dat hoort er ook bij, hè? Ja, maar dat zijn dan allemaal gezonde dingen die in de kast lagen. Hè? Zeker. Altijd. Ja. Altijd, hè? En waar was de vakantie? Camping De Paal in Bergijk. Oeh, internationaal zijn jullie gegaan. Ja, zeker. Daar houden wij van. Over de provinciegrens. Ja. Oh, jullie zijn wel in de buurt kampeerders? Nu met de caravan wel. Met de caravan ga ik niet naar Italië rijden. Of, nee. Nee? Nee, dat duurt me te lang. Maar je kunt ook elke dag een kleine etappe doen. Nee, mijn vakantie begint pas als ik er ben. Ah, Ja. oh, Ik heb een hekel aan autorijden. Dus, je bent er zo eentje. Ja, zo eentje. Ja, als moeder geïnstalleerd is, Dan is het goed. oké. Ja. Is het nog is het een caravan met een voortent? Ja. En een luifeltje. Aha. Maar dat gaat goed. Ik luister heel goed en dan komt alles goed. Luistert ze echt heel goed? Dat gaat, Ja? ja. Ja, want als ik Dat weerwoord geef, dan duurt het alleen maar langer voordat dat ding staat. Ja, ja. Dus, We Maar waren zit- wel gewaarschuwd hoor, van dat kan ruzies opleveren natuurlijk. Nou Maar, ja, dat is bekend hè. ja. Voortenten opbouwen bij caravans, dat is toch wel een testje, een relatietest. Een wake-up call soms. Maar inmiddels hebben jullie daar aardigheid in. Ja. Goed geoefend. Ja, zeker. Dat gaat als een geoliede machine.
Ja. En als dan de voortent staat met het luifeltje eraan, tafeltjes, stoeltjes, misschien zelfs een klein vaasje met een bloemetje erop. Nee, gewoon een kaarsje. Oké. Geen bloemetjes. Lampjes aan de... Ja, zeker. Ja. dat hoort. Erbij. En dan is... Kinderen op pad en En- dan is het goed. Precies. Ja. Die maken meteen vriendjes op de camping en dan komt moeder tot rust. Ja, die gaan daar een beetje ontdekken. Wat is er allemaal? En, ja. Maar geen PlayStation mee. Nee. Wel een tablet, dat dan nog net wel, maar PlayStation niet. Nou ja, dat zijn de vakanties van tegenwoordig. En komt je dan ook nog wel eens op bezoek? Als die niet wie het wegzetten op de camping? Nou, ik zie er nog niet geweest. Kent je ze missen, 2 Hè? weken lang? Ja, een mop, dat kunnen wel. Een keer een belletje, een appje, een fotootje. Hè? Oh, de pap appt wel. Ja. Goed bezig. Beetje met de 10 meegewonnen, hè? Met de 10 meter wel. Hey, geniet nog van de laatste dagen vakantie. Ja, gaan we doen.